Een hele, hele goede morgen, lieve YouTube-kijkers van de Stofjes. Ben ik weer, zondagmorgen. Niet hardlopen, wel fitness, maar poh, man. Ik heb nou door omstandigheden een week niet gesport. Vorige week zondag nog wel, maar de rest van de week niet. Maar foei. Wat kun je dan merken, zeg? Wat kun je dan merken? Jongen. Het was niet fijn. Natuurlijk, hè, je doet je oefeningen en en dat. Maar poh, dat viel een beetje tegen vandaag. Ik had het wel meer van. Echt wel één ding was wel positief. Ik heb dan op de loopband gestaan weer 12 minuten. En die ging wonderbaarlijk goed. Dus die ging lekker. Maar de rest, ik had er moeite mee met die gewichten. Dat was best wel een rare gewaarwording. En waar het dan mee te maken heeft, ik zou het niet kunnen zeggen. Ik weet het niet. Ik weet het gewoon niet. En of dat het dan ook weer te maken heeft met dat ritme wat je hebt, dat je nu met dat voetballen nog niet bezig bent. Dat start volgende week pas. Ik weet niet, je hele ritme. Ik hou voldoende rust, naar mijn idee. Er zijn wat dingetjes privé die wat minder leuk zijn. Maar voor de rest, En misschien het werk. Werkdruk is op dit moment ook vrij hoog. Door vakantie, dingen die er gebeuren op het werk. Misschien dat wel. Misschien zijn het een aantal dingen bij elkaar. In dat pakket wat het voor mij voor vandaag in ieder geval moeizamer maakt. Dat zou zomaar kunnen. Maar goed, ook dat hoort erbij. En dan moeten we overheen zien te komen. Moet. Kan niet anders. Kan niet anders. Het is gewoon zo. Het is wat het is, zeggen ze wel eens. Maar goed. Ik had eigenlijk gehoopt dat dit weekend een beetje leuk weer zou worden om een beetje met de motor te gaan rondrijden. Nou, vandaag ziet het er niet heel erg fantastisch uit om met de motor te rijden. Regen nog eens een keer verwacht. Dus een tante van mij jaagt, daar wil ik dan eigenlijk met de motor heen. Maar ja, we gaan dus waarschijnlijk niet worden. Dan zit ik ook nog een keer met de twijfel van, ga ik dan eerder naar mijn tante toe en geen Formule 1 kijken, of ga ik eerst naar mijn zwager toe en na de Formule 1 naar mijn tante, want zij gaan ook pas na de Formule 1 naar mijn tante. Dus ja, ik heb nog wat dilemmetjes om door te hakken. Maar goed, daar blijf je wel weer eventjes halen bij, hoop ik. Ik vind dat ik de laatste tijd van die rare strepen in beeld heb van het licht. Lichtinval is in sommige gevallen vervelend. En waar het hem dan aan ligt? Ik zou maar één ding kunnen bedenken, is door het glasplaatje wat er bovenop geplakt zit. Dat is niet helemaal jovel meer, dus ik heb het idee dat het daardoor komt. Maar sinds de laatste weken merk ik dat de lichtinval niet helemaal lekker is. Maar goed, dat zijn dan weer eventjes korte kleine technische zaken. Waar ik dan verder ook nog mee bezig ben. Wij zijn, als ik al een keer verteld, we zijn natuurlijk naar de Efteling geweest. Daar ben ik mee bezig om die vlog in elkaar te knutselen. Maar ook door tijd. Want ja, als je een beetje een vlog in elkaar wil knutselen, kost het gewoon even tijd. En die tijd is gewoon eventjes niet aanwezig geweest om daarmee bezig te zijn. Dus! En dan zeggen ze altijd van, dan moet je keuzes maken. Klopt. Maar soms is een keuze geen keuze. Nou, dat klinkt al heel erg cryptisch, maar soms heb je gewoon niet de keuze om dan
uiteindelijk voor je vlog te kiezen of tenminste om te maken, om te editen, dan, ja, dan is de keuze gewoon niet te maken. Dan moet je gewoon dat ene doen wat er staat. Ja. Noem je dat dan verplichting? Deels. Ja, dat dus. Maar goed. Bij deze ga ik in ieder geval zeggen dat ik het voor de volgende week weer ga proberen in een normaal schema. Ik ga waarschijnlijk weer proberen om volgende week wel te gaan hardlopen in het bos. Daar met de voeten, ja, dat is gewoon een probleem wat ik blijkbaar heb. Ik ben vanwege ook naar de huisarts geweest om wat dingetjes te laten checken. Daar is wel wat uitgekomen, alleen er moeten even goed wat dingetjes gedaan worden. Maar goed, ja, dat zijn het. Dus vandaag een informatief vlogje. Ja, een beetje informatief. Maar dan meer om mijzelf. Niet over andere dingen of andere zaken, maar over mezelf. Dus, bij de volgende keer hoop ik weer een iets vrolijker ding te kunnen mededelen. Ja, natuurlijk, na volgend weekend gaan we natuurlijk weer beginnen met de voorbereiding voor het voetballen. De indeling is bekend. Waar we naartoe moeten. De speeldagen zijn bekend. Welke zaterdagen we wel moeten voetballen. Dus we zullen wel zien wat gaat worden aankomend seizoen. Dus, nou goed, bij deze zou ik in ieder geval toch zeggen, ondanks dat dit een wat minder vrolijke vlog is geweest, even een duimpje omhoog, even abonneren op mijn kanaal. En dan, ja, dan ben ik er volgende week zondag, als het goed is weer. Als er verder niks tussendoor komt, waarop ik die kan vloggen of niks kan doen. Maar goed, dat zien we dan wel weer. Ik zeg in ieder geval tot de volgende keer. En dan ga ik afsluiten. Nog even duimpje omhoog. Even abonneren op dit kanaal. En dan zie ik jullie volgende week weer. Ik zeg de groeten en ciao.